Nou, ik ga mijn Balen Bici pakken, de fiets uit Valencia. En we gaan naar het politiebureau, want ik kan mijn NIE-nummer ophalen. Die heb ik vrijdag aangevraagd. Ik heb dus een abonnement, Maarten ook, voor €21 voor een heel jaar. En dan kun je gewoon elke keer een fietsje pakken hier, gratis. En dan moet je dat binnen een half uur weer terugbrengen, of tenminste op een andere station. Super handig, lekker fietsen door Valencia. Yes. Nou, ja, heel verbazingwekkend. Dan is er nog niet. Ze zeiden tegen mij, kom woensdag de 12e. Is het vandaag? Maar toen zei hij, nee, vandaag hebben we dat nog zeker niet. Het duurt wel een week. Het was precies dezelfde manier. Maar goed, het staat ook nergens op het papier dat het de 12e opgehaald kan worden. Dus hebben we ook eigenlijk niks om terug te vallen. Nou ja, nog een weekje wachten. Is niet anders. Volgens mij is het gemeentehuis open, dus we kunnen wel eens binnenkomen. Zullen we even naar buiten? Ja. Naar het balkon? Hier heb je dus uitzicht over een heel mooi plein, Plaza de Ayuntamiento. We gaan naar iets heel belangrijks, namelijk de feestzaal, Sala de Fiesta. In 1929 was dit klaar door Francisco Mora. Deze zaal is 10 bij 20 meter groot. Nou, er kunnen denk ik wel meer dan 200 mensen in. Dus er is heel veel gefeest, heel veel gedanst, heel veel wijn gedronken, heel veel bier gedronken en ook heel veel gegeten. Ik vind het nou altijd cultureel gesnuiven, wel even tijd voor een biertje. Jij? Ik denk dat we even een terrasje moeten gaan zoeken. Kom, dan gaan we. IJskoud biertje. Proost.